Het Evangeelje van Jezus Kristus zat Markus dat beschreven had. Haadstik 15. Doet de hege priesters al eer in een maand met de oudsten, de wetleraars en het hele Sanhedrin ta een besluit komen wienen, boenen ze Jezus, brachten hem voort en leveren hem oer aan Pilatus. Pilatus vreeg hem, binnen jou de koning van de Joden? Jezus antwoordde, zat jou zeggen, ja. Doet de hege priester gans aanklachten tegen Jezus inbrachten, stelde Pilatus hem weer een vraag. Zeggen jou daar niet op, hier is wat ze alle keer tegen jou inbrengen. Maar Jezus antwoordde niet meer, dat Pilatus wie verwonderen. Pilatus plichtte bij feesten een gevangene vrij te laten, een dat de meesten om vregen. Nou ziet er correct een Barabbas vast, met de rebellen die bij het oproer een moord dien hienen. Het volk kwam al met de vraag aanzetten, dat er voor haar dwaan zou wat er went wie te dwaan. Pilatus antwoordde, wolle jemmer dat ik de koning van de Joden vrijliet? Want hij hier wel wat verstaan dat de hege priesters Jezus uit oergunst aan hem oerleveren hienen. Maar de hege priesters stokelen het volk op om te zeggen dat ze liever Barabbas vrij hebben wonen. Pilatus nam het wit weer en zei, wat moet ik dwaan met hem die jemmer de koning van de Joden nemen? Ze schreeuwden nog eens, slaan hem aan het kruis. Pilatus zei tegen haren, wat voor kweer had er dan dien? Maar ze rapen nog luider, slaan hem aan het kruis. Omdat Pilatus het volk haar zin jaan woe, liet er Barabbas vrij. Maar Jezus liet er gisselje. Daarna leverde hij hem uit om aan het kruisslaan te worden. De soldaten brachten hem een eind het voorhof in, dat het hartgebouw weer, en rapen haar hele ploeg bien war. Ze sloegen hem een purperen mantel om, frisselen een kranse van stiekels en zetten hem die op. Toen brachten ze hem de soldaten groet. Heil jou, koning van de Joden. Ze sloegen hem op een holle met een stok, bespuiten hem en op een knibbels brachten ze hem het koninklijk eerbetoon. Doet ze ophouden met gek aanstekken, dienen ze hem de purperen mantel aan en zijn eigen kleen weer aan. Toen brachten ze hem naar buiten om hem aan het kruis te slaan. Ze vergen van een Simon uit Cyrene, die van het land af daar voorbij kwam, dat er het kruis van Jezus dragen zou. Die Simon wie Alexander en Rufus haar Heit. Zo brachten ze hem op het stee van Golgotha, dat is oorzet het plak van de holle kruin. Ze wonen hem wienjaan, met mirre der troch, maar hij weigerde die. Toen sloegen ze hem aan het kruis, verpatten zijn kleen en lotten daarom wat elk krijgen zou. Het wierde maas 9 uur doet ze hem aan het kruis sloegen. Als opschrift dat zijn schuld aanjoeg, stier daarboven de koning van de Joden. Tegelijk met hem sloegen ze 2 rovers aan het kruis, 1 rechts en 1 links van hem. Die voorbij kwamen hunden hem, schothollen en zeiden, haha, do die de tempel afbrekste en in 3 dagen weer opbouwste, stap van het kruis af en help die zelfs. Zo praten de hege priesters en de wetleraars ek. Ze geniesden ermee waarom en zeiden, oren had er holpen, hem zelfs helpen kan er net. Die Christus, die koning van Israël, liet hem van het kruis aankomen, dan kennen we het zien en leeuwen. Die mij hem krusige wienen, hunden hem ek. Om 12 uur waart het juster het hele land oer, dat worden aan 3 uur ta. Om 3 uur raap Jezus luid, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Oorzet betekent dat, mijn God, waarom hebben jou mij verlitten? Enkel de omstanders jetten dat en zeiden, hark, hier roept Elia. Ien helle gauw een spoens, hadden die goed in een jittik, zette die op een stok en woe Jezus te drinken jaan, wylst er zei, wacht eens, wie moet er rushen of Elia komt om hem eruit te helpen. Maar met een luide schreeuw joeg Jezus de laatste zieke. Dus kworde het voorkleed van de tempel met 2,
van boven naar onderen. Daar stie een officier bij, liek voor hem oer. Doet die jette hoe Jezus de laatste zieke joeg, zei er, zonder mis, die man wie een zoon van God. Der wien een ek vrouwje, die er van vierens naar stienen te sjen. Onder haren wien een Maria van Magdala en Maria, de mem van jonge Jacobus en Jozes, en Salome, die hem al volgen en voor hem zwergen, doet er nog in Galilea wie. Dan wienen er nog volle meer vrouwje, die wienen mij hem reisge naar Jeruzalem. Het wie al joen worden en om te tarredingsdij wie, de dij voor Sabbat, wegen Jozef van Arimathea het, een voornaam rietslid die zelfs ek het godsrijk verwachtte en geen naar Pilatus sta om het lichaam van Jezus op te vregen. Het woord Pilatus net aan dat Jezus al daar wie. Hij roept daarom de officier en vraagt hem of Jezus al wij wie. En doet de officier het hem te weten die, joeg hij Jozef het lichaam vrij. Die kocht linnen en nam hem van het kruis af. Hij bewolle hem in het linnen en lei hem del in een graaf dat in een rots uithoud wie. Doe rolle er een steen voor de ingang van het graaf. Maria van Magdala en Maria de mem van Jozef zeggen wat er dellijn waard. Haadstik 16. Doet de Sabbat voorbij wie, kochten Maria van Magdala, Maria de mem van Jacobus en Salome lekker roekende salve om hem in te wruwen. De eerste dijs van de weken, tieren betiert, gingen ze naar het graaf. De zinnen kwam krekt op. Ze zijn een channel kwar, waar zal voor u de steen voor de ingang van het graaf wij rolje? Maar doet ze het beter sjen kunnen, waren ze gewaar dat de steen, het wie een hele gruttenien, der al voor wij rollen wie. Ze gingen het graaf in en zagen aan de rechterkant een jong feind zitten, al heel in het wit kleid. Ja, wat een slim kel, maar hij zei zijn haren, wordt maar net kel. Je ziet je om Jezus, de Nazarener, de man die krusige is. Hij is verriest, hij is je net. Zo het plak maar dat ze hem dellijn hienen. Je moet hier weggaan en zijn leerlingen zeggen, echt zijn Petrys, dat hij je vooruitgeeft naar Galilea. Daar zullen je hem zien, zodat er je zijn had. En ja, gongen eruit en stoden bij het graaf wij. Ze trillen de roer, zo verbjusteren wienen ze. En van kleren bangens vertelden ze geen eender wat van. Nadat Jezus in de iere moon van de eerste dag van de weken verreest wie, verschijnde hij het eerst aan Maria van Magdala, bij water zo'n duivels uitbond hier. Die vertelde het daarna aan haren die mij hem westhienen en die nou rouwen en schreeuwden. Maar doet ze jedden dat hij libbe en dat zij hem schoon hier, leeuwden ze het net. Daarna verschijnde hij in een oorstal aan 12 haren, die boeten uit onderwijs wienen. En doet ze weerom kwamen, vertelden die het ek aan de oren, maar haar leeuwden ze lieke min. Later verschijnde hij onder eten aan de alve en verweet haar stiefkoppig ongeloof, dat ze haar, die hem als verriezene schoon hienen, net leeuwen wonen. En hij zei zijn haren, reis je de hele vraat oer en verkundig je alle schepsels het blied boodschap. Wat leeuwt en doopt is, zal behouden worden, maar die net leeuwt, zal feroardiele worden. En deze tekens zullen wijzen mij haren die leeuwen. In mijn naam zullen ze duivels uitbannen, oren taal spreken, slangen opkrijgen en onvetbaar wijzen voor dodelijk vergif, als ze dat innemen. Zieken zullen ze de handen oplezen en die worden dan beter. Niet de Heer dat zijn haren zijn hier, water in de hemel opnomen en gonger zitten aan Gods rechterhand. En zij gongen erop uit en verkundigen overal het blied boodschap. De Heer hulp haren en joeg haar wat kracht door de wonders die daarop volgen.